Hallo, hallo, lieve kijkertjes. En welkom bij een nieuw filmpje van mij. En hier zien we een broekverving. Ja, dat is gewoon zo. Oké, wat de bedoeling dus is, ik heb deze broek gekregen van mijn vriendin Sietske. En ik vind het een hele mooie broek. Alleen ik heb wel heel veel van dit soort spiekerbroeken. Dus ik dacht, ik ga hem even opleuken. En dat doe ik jullie maar in deze video. En zo, zit de broek eruit. Prachtige broek. Ik heb een broek, speciale verfstof, penselen en krantenvaar op de groen. Dus ik denk dat we wel gewoon beginnen kunnen. Nou, het light zou wel mooi vind ik. Maar ik nou maar even tekenen wat ik nou wil. Ik dacht, misschien ook wel leuk mooi, leuke smileys of zo op de broek. Dat vind ik wel leuk. Ik begin gewoon. Ik heb geen zin meer om te wachten. Ik begin gewoon. Oké, ik ga hier nou witte verf lezen. En nou, ja, daar beginnen we. Oké, ik ga nou een paar roetjes die in. En dan doe ik straks de oren broekspijp. A few moments later. Oké, ik ga nou een paar meer witte stippen maken. En ook ga ik maar de kleurtjes eroverheen. Wauw! Oké, zo ziet het er nou uit. Het ziet er echt wel niet uit als een clownsbroek, maar dat vind ik wel leuk. Eerst wat het even. Droegie! 3 hours later. Het is inmiddels al donker. Ik ben echt al heel erg lang bezig met deze broek. Want het dekt net echt cool. Dus ik maak echt 20 lagen van verf erover in met wel. Maar zo ziet het er dan al uit. Wow. Ik moet nu als wel proberen om een smiley te maken zien. Maar ik heb dus wat verf. Dus ik dacht ik broek gewoon een permanente marker. Oh my god. Oh, nee. Oh, wat erg. Oh nee. Ik heb gewoon die beker vol met verf vallen dit op mijn vlieg. Kan ik een keer net iets verpesten? Echt super irritant dat dat gebeurd is. Maar we gaan gewoon door. Oké, een smiley. Oh, oké, mijn hele humeur is echt nul beter. Zeg, wat schattig. Ik ben alweer blij. Oké, er zitten nou smileys over de hele broek. Maar omdat het nou al best wel laat is eigenlijk, dacht ik maak deze video gewoon morgen aan en dan kan ik een oren aan. En dan kan ik nou nog één droegie. Dus dan zie ik je morgen. Doei! Hallo, hallo. Het is nou de orendice en heel uit de broek. En op de verpakking van de verf stond dat ik kreeg mijn striekeaser oerheen maat, zodat de verf goed zit in bloot of zo. Dus dat zal ik nou even doen. Ik ben nu bij het striekapparaat. Let net op deze outfit. Want ik heb straks online les en ja, Sarah en ik er dan gewoon bij. Oké, ik heb de broek hier en daar strutsen. En dan is het no tijd om deze lelijke outfit uit te doen. En deze broek om te doen. Nou, dit is hem dan. De broek. Ik vind hem echt super cool. Zo leuk. Hij is eigenlijk wel iets te breed om die middel. Zelfs mijn riem. En dan kan ik nog even een paar verschillende manieren shellitten werken mooi stijlen zoeken. Dit is wel een cool shirt, zeg. Fietspad. Nou, dit weer de laatste outfit. Maar de coole smiley broek. Ik ben er super blij mee. Ik wil weer wat obstakels tijdens het nooit zien. Maakt het uit. Maar dan weer dit een video van jou. Vergeet net te liken, te abonneren. U te volgen op Instagram, TikTok. Join de Discord.
Doe alles maar. En dan zie ik je volgende keer. Doei!